Er binnen duizenden vrijwilligers actief in Friesland. In de natuur, de zorg of de sport. Ze doen het voor haarzelfs, maar meer nog voor een oor. Ik ben Ellet Jongstra en ik ben sinds 2006 vrijwilliger bij de Fietsersbond. Nu is de Fietsersbond begonnen bij het meisje van de routeplanner, speciaal voor fietsers. Zo, stukje naar fietspad. Om die routeplanner te maken is er van allerlei gegevens binnen nodig, vooral natuurlijk de fietspaden. En wat we dus ik doe is bankjes die door de route staan, om die dus op de kaart mee te nemen. Nou, hier achter u stiert dus ik een bankje. En ja, dat zoek dan bij wijze van spreken als eerste wel opnemen willen. En dat doe ik door middel van mijn GPS. En dan stiert op markeer waypoint, druk ik dat in en dan zet ik sla op. En dan kan ik dat dus uitlezen in de computer. En dan weet ik dat er dus een bankje stiert, dan zet ik dat dus ook bij op een kaart. Als je maar graag met kaarten werkt, dan wil je graag dat die kaart zo goed mogelijk alle informatie jou die je zelf ook verlet van haar. Ik zit nu achter mijn pc om dus de route die we zo correct fietst om die te downloaden. Wij zijn hier begonnen. Er stiert nog helemaal niks. Er is dus alleen nog het grienen van het loon. Maar er is dus een parkeerplek waar wij dat bankje zien. En ik kan dus die gegevens downloaden en dan op de kaart dus dat bankje zetten. En dan kunnen mensen als een routemeisje kan ze zeggen van waar zijn de bankjes. En dan kunnen we daar even nu terecht. Zoek van meer informatie over Varenoor op uw Facebook-site.